De derde bruid van vandaag zou dolgraag zo zelfverzekerd willen zijn. Ze vindt het lastig om zichzelf mooi te vinden. En juist op haar trouwdag wil ze die onzekerheid graag kwijt. Ik ben Wendy Bogaerts, ik ben 30 jaar, ik kom uit Tilburg en ik werk op een recreatiepark in Dongen als leidinggevende. Nee, dat kan ik echt niet aan dit, toch? Zie met een riempje. Nee, kijk hoe strak dat gaat zitten. Ik ben altijd heel erg mager geweest, dunner dan anderen. En op zich heb ik dat geaccepteerd, omdat het gewoon echt niet lukt om te komen. Dit zou wel sowieso al te strak zijn, denk ik, ja. Omdat je dan die botjes vooral ziet. Met zoiets belangrijks vind ik het wel heel lastig om dan iets te vinden wat echt past en mooi is. Goed, dames! Dag, jongens. Kijk, dit even een kleurrijk gezelschap zijn, jongens. Jij bent de bruid. Ja, klopt. Welkom. Dank je. Wie heb je allemaal meegenomen? Ik heb mijn moeder Doreen meegenomen. Leuk, welkom. Mijn schoonmoeder Rolanda, beste vriendin Mabel. Ja. En ander beste vriendinnetje Wendy. Ook nog een Wendy. Ja. Alleen Wendy met blauw haar, dus ja. Is makkelijk te onthouden. Ja. Vertel eens even, je gaat trouwen. Ja, dat is wel de bedoeling. Dat is wel, ja, anders sta je niet, toch? Ja. Met wie ga je trouwen? Met Daniel. Daniel. En hoe lang zijn jullie samen? 7,5 jaar laatst. Oké. Okay. We hebben elkaar ontmoet in een voetbalkantine waar hij voetbalde. Nu zijn we 7,5 jaar samen en we hebben 2 dochtertjes. Waarom is hij nou jouw droomman? Hij is er gewoon altijd voor mij, voor de kindjes. Ja, hij is het gewoon. Duidelijk, ja. Nu een trouwjurk. Ja. Wat zoek jij in een jurk? Ik vind het heel moeilijk, omdat ik vind heel veel dingen mooi om te zien, maar niet bij mezelf, denk ik. Ook, en waarom? Ik ben altijd heel mager geweest, altijd heel dun geweest. Slank? En... Slank. We noemen het anders, dat is al beter. Okay. Ja. Ik ben altijd heel slank geweest. Ja. En ja, dat maakt me toch wel onzeker. Ik denk dat voor Wendy het lastigste gaat worden om zichzelf te zien zoals wij haar zien. Omdat ze toch nog wel die onzekerheid heeft van vroeger. Wat is je droomjurk? Geen plofjurk. Geen sissy, geen aspoester. Ik denk dat ik daar compleet in verdwijn. Dan hou je bijvoorbeeld van kant, paillet, glitters. Bling bling vind ik wel heel leuk, ja. Oh. Kijk, dat is lekker. Dat vinden we leuk. Nou, maar dan ben ik heel benieuwd. Nou, moeders, u heeft er ook wel een mening over, of niet? Ik vind zo'n zeemeer met een jurk vind ik niet zo mooi. Nee? Ik zie ze liever in een prinsesjurk. Ja, dat dacht ik al. En Mabel, je had ook wel een wens. Je had zelfs al een plaatje. Dit is hem. Oh, wauw. Oh, heel mooi. Ik vind dat gifgroen heel mooi. Ja, mooi, hè? Deze hebben we ook in de winkel. Echt waar? Ja. Okay. Kijk. Ik ken je al 13 jaar en ik weet wat jij mooi vindt. Dus dat scheelt dan ook heel veel. Wel belangrijk natuurlijk, voordat ik de ideeën allemaal ga pakken. Oh ja. Wat is jouw budget? Mijn moeders budget. Oh, dat is lekker, hè? Het portemonneetje. 2000. Oh, 2000. Dat is heel mooi. Heel mooi budget. Bedrag. Ja. Schat, we zien jullie zo. Tot later. Hoi. Wendy is nog niet eens begonnen en nu ze in de paskamer staat, moet ze toch even een drempel over. Ben jij een shopper trouwens? Ben ik nou benieuwd naar. Ik ben wel een shopper, maar geen passer. Nee? Nee. Ik loop de winkel en ik pak wat ik leuk vind en dan pas ik het thuis. En waarom doe je dat? Ja, ik vind het gewoon verschrikkelijk om zo'n hokje in te gaan en dan alles uit en aan en uit en aan. En meestal als je dan met iemand bent, die van, oh, laat eens zien. Dan moet je ook nog dat hok uit, dus het iedereen je aan te gapen. Ja, dat hou ik van. Waar zit voor jou nu de onzekerheid waarvan je dacht, dit vind ik niet mooi? Voor mij is het vooral dit. De bones. Ja, die zijn gewoon heel erg zichtbaar in heel veel kleding. Oké. Ja, dat vind ik gewoon echt niet mooi. Nee, en je legt daar ook nog eens de nadruk op, omdat je het mooi vindt. Ja. Kijk je er altijd alleen naar. Ja, precies. Dus als je straks een jurk past, probeer dat los te laten. Ja, want dat is er. Ik ga mijn best doen. Ik vind je prachtig. Ik heb een heel mooie fysiek. Ik heb geen anorexia gehad of een andere ziekte. Ja, ik ben gewoon zo. Ik ben vroeger dus wel echt als anorexia-patiëntje uitgemaakt. En botje en te lelijk en te dun. Wat heeft het met je gedaan? Ja, dat was best wel moeilijk. Het was op de basisschool. Ja, dat is best wel heel erg ver gegaan. Op een gegeven moment werd het wel echt even zwart voor mijn ogen nadat ze me aan mijn haren over de speelplaats hadden getrokken. Niet? Ja. En toen dacht ik, hoe haal je het in je hoofd? En toen ben ik opgestaan, heb ik dat ene meisje geslagen, maar toen was het ook klaar. Heel goed. Ja. Maar ja, dat, je moet voor je opkomen. Ja, precies. Ze is nu sterker, gelukkig, maar het blijft toch ergens hangen. En dat merk je. Dus ik hoop heel erg dat het echt om jou gaat. En niet om wat je eventueel nog meer, minder wordt. Nee, ik heb het wel geaccepteerd. Alleen met een jurk zoeken maakt het dan gewoon heel erg lastig. Voor nu gewoon vind ik het gewoon belangrijk om echt wel die hulp te krijgen. En dat ik ook op die dag zo sterk in mijn schoenen sta met een mooie jurk.
Voor mij is het vooral dit. De bones. Ja, die zijn gewoon heel erg zichtbaar. En juist die bones maken haar zo onzeker. Ze zoekt een jurk waarin ze haar heupen goed kan verstoppen. Maar Fred wil haar juist laten zien dat ze een strak model wel goed kan hebben. Kijk dan, hoe voelt het? Hij zit wel heel lekker. Ja? Ja, maar ze zijn er wel. Je benoemt het en dan is het er. Omdat jij het weet, ja. Maar een ander niet. En dan heeft hij wel een goed punt. Ja. En dat is ook wel een beetje het dingetje wat je om moet gaan draaien. Want ik denk, er staat een prachtig wijf in een hele mooie jurk. Echt waar. Ja. Met een heel mooi fysiek. Je hebt eigenlijk het lijf waar de meeste jurken op gefotografeerd worden. Een modellenlijf. Oh ja, hij is wel mooi op zich, ja. Ik moet eerlijk zeggen, als ik nu kijk, dan zie ik ze niet. Je zit in je hoofd. Het zit, nee, ze zijn er wel. Ja. Maar het zit zo groot in je hoofd dat je focus daar meteen op ligt. Ik zie een slanke taille en een heup. En jij denkt, nee, het zijn botten. Ja. Ik vind dat heel moeilijk om daarop te reageren, omdat je het zelf ook maar eerst moet geloven. Maar het is natuurlijk wel fijn om te horen, en zeker in zo'n jurk. Ik had echt niet verwacht dat ik dit mooi zou vinden. Nou, Wendy, zeg het maar. Ik vind hem wel mooi, ook omdat ik nu zie dat ik dat een beetje opengewerkt wel kan hebben. En ja, als ik in de spiegel kijk, dan vallen ze niet zo op dat ik had gedacht. Ja. Het is een jurk die je moeder echt vreselijk vindt, denken we, hè? Dus ik ben heel benieuwd of dat zo is. Tada! Tada! Ik vind de rug heel mooi, open rug. Ja, hè? Vind ik heel mooi. Ja, hij staat wel mooi. Zeg ja, vriendin. Ja. Je zei, nee, geen mermaid, nee, ik moet een beetje een aanlijn. Hey, vriendin, staat wel, hè? Grappig, hè? Zie je? Ja, ik ben in shock, oprecht. Mijn moeder die een zeemeerjurk mooi vindt, top. Het lijfje vind ik echt helemaal leuk. De onderkant van de rok vind ik verschrikkelijk. Nou, ze is bang dat ze te veel jurk heeft, dat ze erin wegvalt, maar ik had niet het idee dat ze jurk aan had. Ik vind hem een beetje tuttig bij de. Ja. Tuttig? Echt meer oh, maar die is toch niet tuttig? Ja, wel. Ik vind dat ze de plank een beetje misgeslagen hebben. Vind je tuttig? Ja, vind ik tuttig. Weet je wel, ja. Echt? Ja. Decolleté dan de navel, serieus, vriendin, tuttig. Ik vind hem niet tuttig. Sparkle, glitter, mooi, sexy. Tuttig? Oké, prima. Tuttig? Echt? Next. Wendy is daar ook en heeft de jurk aangetrokken die haar beste vriendin voor haar heeft uitgezocht. Alleen weet Wendy dat zelf nog niet. Ja, ik vind hem wel wat druk, zeg maar. Dat zegt je gevoel. Het is hem niet, maar lelijk is hij niet, zeker niet. Ze zeiden net van die andere jurk dat hij tuttig is. Ik vind deze heel tuttig. Ja, ik vind deze tuttiger. Veel tuttiger. Ja, stijf. Dat is tuttig. Zwaar. Belegen. Huh. Kijk, ik hou niet van belegen kaas. Dit is een belegen jurk. Hem, gewoon nog vlees, nog vis. Dit is de jurk die je vriendin heeft uitgekozen. Oh, echt? Zullen we hem dan maar wel laten zien? Nee, dat moet je juist niet doen. Jurk gaat uit. Sorry, Mabel. Nadat haar vriendin een jurk voor haar had uitgezocht die ze niet mooi vond, besluit ze om voortaan zelf te kiezen. En ze heeft voor haar volgende jurk een prinsessenjurk uitgezocht. Oh ja. Ja. Ja, dit is hij, denk ik. Ja, ik vind hem echt heel mooi. Oh mijn god, ja, ik vind hem echt heel mooi. Ja, dit had ik niet zien aankomen. Maar ik vind hem echt heel gaaf. Ik voel mezelf ook mooi hierin. Heel eerlijk, ja. Ik ben niet iemand die dat snel zegt of durft te zeggen, maar zo voelde ik me op dat moment echt. Dus ja, dat heb ik uitgesproken, dat kwam eruit, dat moest eruit. Het was gewoon zo. En dat is het belangrijkste, toch? Dat is van een sowieso kleding wat je moet doen, maar een bruidsjurk helemaal. Ja, inderdaad. Deze jurk dwong haar af om rechtop te lopen. En ik dacht, dit is hem. Wat er met je ogen gebeurt. Pring. Ja. En je houding, zonder dat je het weet, sta je dus nu zo. Ja. Maar snap je? Ik zie het nu ook als ik naar mezelf kijk. Ja, ik kan echt niet wachten om het te laten zien. Oprecht. Ja. Nou, Andy, zeg maar. Ja, ik vind deze top. Ik vind hem geweldig. Ik vind hem echt perfect eigenlijk. Ja, ik hou hiervan.
glitters. Dat is ook mooi. Maar ze zijn heel stil, dus ik ben heel benieuwd wat ze ervan vinden. Eentje vindt het sowieso volgens mij heel mooi. Wow, toppie. Ik vind het echt mooi. Heel ja. mooi. Hij is mooi. Ja. Dat is jouw jurk. Glitter. Ja, ja. Glitter. Glitter. Bling. Ja. Dat bedoel ik, zo'n jurk. Ze heeft hem aan. Daar is hij. Een plaatje. Ja, hè? Ik vind het mooi, ja. En een lekker wijf, hè? Ja, hè? Ik zie die twinkeling in haar ogen en ik denk, ja, dit is gewoon die jurk. En ze staat rechtop en ja, blijkt gewoon uit alles. Dit is hem gewoon. Ja, ik heb oprecht gezegd dat ik mezelf in deze jurk echt wel heel erg mooi vind. Ja, super. Ja, en dat zeg ik niet vaak. En ze zegt, ik vind mezelf mooi. Ik denk, dit is waar ik het voor doe. Dat gaat. Is je ook. Ja. Is she? Weet je, ze is mooi, maar dat je het zelf vindt en voelt, dat moet kleding altijd voor je doen, maar een bruidsjurk helemaal. Ja, ik ben echt heel blij met deze. Sparkle, mooi. Ja. Lage rug, décolleté. Ja, ik ben gewoon echt super blij dat Wendy zichzelf nu ziet door de ogen hoe ik haar zie. Gewoon super mooi, zeker. Zou je bijvoorbeeld bij zo'n jurk nog een sluier willen? Ja, ik denk dat een tiara je mooier bij is dan. Je hebt vast wel een tiara liggen, schat. Die van mij ligt om het hoekje, maar die mag je niet hebben. Echt een hele mooie, eenvoudige, classy tiara. Oh ja. Dan maakt het wel af, ja. Ja, hè? Ja. Jij bent helemaal af zo. Ik ben blij, missie geslaagd. Ja. Het is hem. Ik vind mezelf mooi in deze jurk. Alles klopt. Lieve Wendy. Dan heb ik nog een vraag aan je. Ja. Do you say yes to the dress? Yes. Yes! Woehoe! Je hebt gewoon een jurk, vriendin. Ja. En wat voor één? Ja, ik ben echt super blij. Ja, ik heb hem gevonden. Hup, hup, we hebben de jurk! Hey. Ik heb me nog nooit zo mooi gevonden. Heel fijn om dat ook een keer te mogen voelen. Vanaf vandaag zal ik me niet meer focussen op de negatieve dingen zoals mijn heupen en dat ik te mager zou zijn, et cetera. Dat is beloofd. Those days are over.